Densama, mi bali o wanshwiti o di, komoto a pemide, mi na Kenrich Cairo, baka piking, fu fiman a inisa anang, komoto na asefu okanisi. Mi bali o di na den liba liba, mi bali o di na den gamang, den bempenimang. Den kokoti baibati sanchakwa odi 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 te dona foluku wanshwiti odi den bala funa nabro foundation mianga den ufiti wa mofai taki wantaki wampikitani anaulanga kolo mikasandi langa tumisi na ishwiti masandi shwiti tumisi anailanga tu Damikong fubali waudi anga fumgi wampikin to. De mandi abiyesi fuye sandi miotaki na fudeng. Samadi aye yaka musuye. Mdaki cha janko ko beshanko fukotokoi minimba. Dan unaupuengiwi ma natasani. Sandi miotaki tu audetaki. Kande wa uka bafustala. Sandi uwane chai na fufustain hihi. Baka sikin sama. Wabi wan sandi uwe kai. Wenti. Ta sama kai winti. Wabi omen so utu wenti. Midi sidoya. Mi leli amiga awang. Nasomi anga chai pi. Abi. Buskonde sama abi fo sanidi de wo kwange den fo sanide a fo siwang na kumanti dem taki fo siwang na taki a data pou falata wang ma na sandi mye kaye ke fosi a fo siwang na kumanti ukai kumanti gadu du futu na ampoku ampoku gadu ofu matu wenti. Dufu di na papa wenti. Fodu, wodu, ala denende na papa wenti ete aikai. Dufu fo na ashweli. Ashweli na asandibe etampu teketide. Fu luku kukutu angaleti. Libi sama alibiogi anga den sefi bush konde sama dati na ashweli ma webi ibi wanta asaniete tu dati na amoga awang nana kedwa man kedwa mpo ta sama taki nana keja man keja mpo anana saisi yankin ponu na sefi ete na den polo nen diwe polo anga agadu di meke gontapu ta sama taki tata sabi abla Agado di abia sabi pasa alasama. Nena sefi nete.
asandi defa na udufu utaki. Efi iwani sabitha nivu venti imuleli. Imuleli. Baka atongo kai Kenneth Macht. Als jij geen kennis bezit over welke materie dan ook, zal jij niet kunnen schitteren in die materie. Zo ook binnen de winti materie. If you want sabi thani fu winti, im lelia i gawang. If you na gawang to dibe sabi, im meke moiti fi lelia wan pezi. Je moet onderwezen worden in de materie. En daarna kan je eigenlijk alle kanten op. Dan kan je relaties leggen, verbanden leggen, hoe of wat. Maar dan kan men je geen knollen voor citroenen verkopen. In Kumanti zegt men, amam zij pray fu blejo. De ene doet zich voor als het andere. Na een kamai pay fu biba. Is nog na zeef sa niete. Dus, nogmaals, leliambo na sabiambo. Vandaag wil ik het verder nog hebben over het onderricht genieten. Laat je zoveel mogelijk onderrichten. Het is geen geweldigheid dat enkelen onder ons scholing hebben mogen genieten van de toppers, de bassies, Basia Demo, Bigu Dukai, dat het een puwaye obi. Met andere woorden, als de ouderen sterven, dan huilen wij kleineren, want wij hebben nergens meer waar wij terecht kunnen om die kennis op te doen. Omdat je nooit volleerd bent. En je bent ook nooit uitgevraagd. Dit soort meetings zijn belangrijk. Maar het is ook zeer belangrijk dat je kritische vragen stelt. Vragen waar je wijzer van wordt. Vragen die eigenlijk de toegang tot die materie vergemakkelijken, om het zo te zeggen. Want omo. Kumanti taki na akitikoma daunsu. Akitikoma daunsu. Ini wamang enyane nangatap. De een heeft het anders geleerd dan de andere. Maar dat is ook geen vrijbrief. Voor een ieder die denkt dat hij de wintimaterie beheerst om te zeggen wat hij of zij wil. Want er zijn controlemechanismen om te controleren of om te toetsen hetgene dat iemand zegt. Als ik bijvoorbeeld op een dag zou opstaan en ik zeg de wereld is vlak, de wereld is niet rond, moet ik dat niet zomaar zeggen. Ik moet dat kunnen aantonen. Ik moet dat kunnen bewijzen. Zo ook kan ook niet iemand op een blauwe dag opstaan en zeggen de Papa Winti behoort tot de goden van, zeg maar, het luchtruim. Leri na leri. Alla leli na leli. Bika na basi basi. Maar, dan zouden wij vragen moeten stellen. Hoe komt het dat jij zegt dat de Papa Winti behoort tot de goden van het luchtruim? En bij dat soort toetsingen komen we al gauw erachter wie de waarheid vertelt en wie verzint. Want er zijn heel veel vertellingen en allerlei soort toestanden die, als je het mij vraagt, nergens op slaan. Alla leri na leri is geen vrijbrief voor kwakzalvers en mensen die denken dat ze de materie beheersen. Het is wel zo dat alla leri na leri, er bestaat een rode draad. Een rode draad waarbij wij kunnen zien van bepaalde dingen komen overeen. Vaak is alla leri na leri meer op kleine verschillen. Meer spraak of uitspraak, handelingen, rituelen, maar niet de basis van die materie. Dat is al vastgelegd. Wij kunnen het wiel niet opnieuw uitvinden. Dat zijn dus kleine dingen waarmee wij rekening moeten houden. Een ander ding is ook dat degene die de kennis bezit, vaak
heel sumier informatie verschaft. Dat kan, dat mag. Dat is soms ook zo aangeleerd. Omdat heel veel van de dingen die je aanleert, leer je in. Osutoli noemt men dat. Je hoort bij een bepaalde osso of beren en bepaalde gegevens. Mag je niet doorgeven aan vreemden of mensen die niet horen tot, die, tot zeg maar ausu of abe of tot die ponsu afakade. Zeg maar wasina wan ponsu, wasina wan faka. Het is altijd een rivaliteit tussen mensen en vooral den kumantiman. Ik bedoel de positieve rivaliteit. Mi dugu dugu disdoya. Te mi wasi wim, na yu wasi wifu de nombo utu. Mi wasi wifu de nombo wang. Iedereen wil nummer 1 zijn op zijn vakgebied. Alla sama de wasiobia e wasiobia fu nombo wang. Waardoor er steeds een bepaalde rivaliteit is. Maar dat is dat ding. Onder de kumantiman. Asama di wasi na afaka de. Asama di de na konde de. Te umiti na sandi wodu omeke isi eke. Na mina asani. Dus dat is normaal. Alleen het moet positief blijven. Het is geen verhaal over prinsjes op witte paarden en mooie meisjes. Dat we roepen te we wasi we. Het zijn, we praten over knallende geweren en snijdende zwaarden en stekende messen. Dodelijke zaken. Daarover hebben we het te we wasi we. Te we mek obia. Na pepe. Obia naf pikinenge. Obia is geen kinderspel. Dat moet duidelijk zijn. Het is ook zeer belangrijk dat we naar elkaar toe als mensen die winti beleiden of obia beleven. Zo respectvol mogelijk elkaar benaderen. Het wordt wel een andere zaak als je geen kaas hebt gegeten van de materie en je probeert een discussie aan te gaan met iemand die er kaas van gegeten heeft, ja. Persoonlijk ben ik wat dat betreft radicaal. Ik kan onbeschoft tot hyper onbeschoft worden als je geen kaas gegeten hebt van de materie en probeert te beweren dat je dat wel hebt. Kumantitaki bilongo dia yo, yam kable. Ik weet het niet, is ook een optie. Maar als je zegt dat je het weet, dan plaats jij automatisch jezelf in het kruisvuur van de andere kumantiman die wel kaas gegeten heeft van die materie. En daar moet je voorzichtig mee zijn. Omdat het gevaarlijk tot levensgevaarlijk kan zijn. Zelfs de terineng kan een gevaar opleveren voor je. Als je niet die bagage hebt of de dingen bezit die jou moeten beschermen tegen de aanval. Want als je zegt dat je een panzervoertuig bent, dan schiet ik niet met een katapult. Maar dan schiet ik met mortieren of antitankwapens. En dat kan gevaarlijk, dat levensgevaarlijk zijn. Dus dat zijn kleine dingen. Soms klinken dingen wel mooi of je hoort iets in een lied en je hoort een bepaalde benaming. Doe navraag. Roep dat niet zomaar op een wintipree of waar anderen zijn die kennis genoten hebben. Want dat kan gevaarlijk tot levensgevaarlijk zijn. Er bestaan spreuken binnen de Kumanti die, als die spreuken losgelaten worden op iemand die niet die bagage heeft om dat te, laat me zeggen, af te weren of te vatten, dan kan dat ziekte of zelfs de dood ten gevolge hebben. Dus wees u voorzichtig met dat soort dingen. Maar Winti is in elk geval normaal. Tenwans mak is Winti. Kan je tot de persoon praten? Er zijn enkele basiszaken die ik vandaag toch wil bespreken. Ik had het vandaag toevallig over
met een kennis. Voorbeeld. Tante Joni woont in Holland en ze komt te overlijden. Iedereen is bedroefd, tante Joni. Dede. Opeens wou Winti e Bari Asranang. Dat na Brian kier tante Joni. Wat moeten wij doen als mensen die geloven in Winti? Als mensen die geloven in Winti, is het jouw taak om die Winti tot orde te roepen. Als het een Winti zou kunnen zijn. Waarom? Winti die balikong, ik kom voor je pisama. Als tante Joni al overleden is, wat voor nut heeft die Winti om te komen vertellen dat Brian tante Joni heeft vermoord? Dus, wat die Winti probeert te doen, is mensen tegen elkaar opzetten. Je dat we balia Winti die hij. A Winti die we balien dat ik sakabaka, PUBD, die Brian bij meka wise kier tante Joni. Ja, bede. Dat nou is sabitak in Brian King en je weet het. Eigenlijk tot in de finesse uit te leggen hoe Brian tante Joni heeft vermoord. Niet luisteren. Dat in mijn perceptie aan Winti. Winti ik kom voor jeepie. Winti na ik kom polisani. Een ander geval is ook. Want ik heb deze discussie gevoerd via het internet met mensen. Mag je een Winti uitschelden? Misschien kan je de Winti niet uitschelden, maar tenminste kan balie jij. Je mag de Winti van repliek dienen als die zich niet naar behoren gedraagt, maar je moet dan die kennis bezitten. Mijn voorbeeld van daarnet is zo één, dat de Winti zich dan niet correct gedraagt of niet gedraagt zoals het zou moeten. Een ander geval is dat ik kom met mijn vriend zeg maar bij een Obiamang, Doemang. En mijn vriend heeft een probleem. En hij heeft vooraf een afspraak gemaakt met, zeg maar, de assi. De drager van die Winti. Hij zegt van, hey, ik kom, zeg maar. Hij komt en ik vergezel hem. En we zitten, zeg maar, op de bank en mijn vriend zit. En, zeg maar, de Lukumang of Bonumang vindt ineens dat ik 2 bakroes heb. 2 lebas, een jorka en een ampuku. Uw taak is die Bonumang of die Obiaman tot orde te roepen. In de zin van, mino konja ko luku next en mino aksi you next. Fu you luku gimi. Amandat ko luku dai, luku ja amandati. Zo simpel is dat. Er zijn gedragcodes binnen de Winti-religie. Het is geen vrijbrief en het is ook geen free for all. Dat iedereen maar kan doen en laten wat hij wil. Of dat je bang moet worden van, want de obja heeft gezegd. Zo werkt het niet. Het zijn kleine dingen die ik even wilde delen. Maar, tot slot wil ik wel iets zeggen. Dat heel veel mensen niet weten. Zoals je binnen de christelijke kerk verschillende stromingen heb, zo heb je ook binnen de Winti-religie verschillende stromingen. Dan praat ik over Asefu Okanisi. Asefu Okanisi wabi di soutu Fasifu Winti. Nogmaals, zoals je hebt de katholieken, de methodisten, volle evangelie, noem maar op. Zo heb je dat ook binnen de winterreligie. Een van ze is Miafia. De Miafia stroming. Of, men praat over Fiamang. De 2 andere, laat ik maar voor wat het is, voorlopig. Maar mina ook wel voor mijn singi wan singi gu. A singi di mi wan singi, ami tiile li mien. Ik denk dat enkele van jullie het kennen. Een deel in het Surinaams en een deel zoals de Okaner hem zingt.
Na yau yau fa kuba na mining. Yau yau fa kuba na mining. I den di no sabi mi, de sa yere fumio. A yau yau fa kuba na mining. Yau yau fa kuba na mining. Yau yau fa kuba na mining. Den di no sabi mi, de go yere fumio. A yau yau fa kuba na mining. Yau yau fa kuba na mining. Yau fa kuba na mining. I den di no sabi mi, de sa yere fumio. Yau yau fa kuba na mine. Yau yau ko, tabla konfo fa kumamba. Yau yau ko, tabla konfo fo fantinenge. Yau yau ko, tabla konfo fa kumamba. Yau yau ko, tabla konfo fa kumamba. Yau yau ko, tabla konfo fa kumamba. Yau yau ko, tabla konfo fo fantinenge. Mi bali odi, wanto mo. Mi, Kenrich Cairo. E bali odi. Basho kenteng. Manfo se inanta. Mi bali o. Odi. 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 Aboskopu ya. Mi sende a inineng. Funanabro Foundation. Bala reintolen. Rentje. Bas rentje. Anga. Basidon. Odi. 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 Odi o blawo.